De verwondering die de mensen krijgen als ze het zien, dat vind ik mooi. Beeldhouwer Marcel van Sijp had een nieuw kunstwerk maken waarbij het idee is dat taal en beeld samenkomen. Het kunstwerk wordt nu nog met de handen onderdrukken, maar Van Sijp had een crowdfundingsactie opzet zodat een bedrijf het kunstwerk motoriseren kan. Het is het doel als je in de omjouwing van het object komt, dat het dan automatisch met een sensor in beweging gezet wordt. Aan de ene kant dan is de tekst werd in het zand afgedrukt en aan de andere kant, daar wist de tekst weer uit. En dan, het is een repeterende actie. Ook kunnen de stien vervangen worden, zodat er elke keer een orentekst te lezen is. Als het werk klaar is, zal er op verschillende plekken te bewonderen wezen. Door heel het land. En bij poëziefestivals, kunstmanifestaties en musea, dat soort zaken. Maar voor het publiek.